Hi, welkom of welkom terug op mijn kanaal. Ik ga iets proberen. Het is niet... Mijn haar zit een beetje strak, ken je dat? Ken je dat gevoel dat je denkt... Niet helemaal lekker, zeg maar. Okay. Ik wilde de foundation graag proberen, maar niet om echt te kopen... Dus je kan tegenwoordig bij Boozy Shop, kun je dit envelopje bestellen. Ik wil zeggen onder de 5 euro. En je kan hem in verschillende kleurtonen bestellen, hè, kleurdieptes. Dan zit hier ook een haartje. Wat is dat toch vandaag? Ah, het wil niet helemaal lukken. De Teerteer Mask Fit Red Cushion. Mask Shield and Rich Coverage. En dan haal je ze eruit. En dan zitten er... Ja. 6 kleuren in. Dit zijn de kleuren hierachter. Ik heb natuurlijk... de lichtste genomen. Je kan zeg maar fair light, light medium. Volgens mij tan deep kan je kiezen. Maar ik denk dat deze allemaal al... Oh, deze zal misschien nog wel lukken. Oh, maar dit zijn allemaal warme kleuren. Niet dat ik dat heel erg vind. Want met neutrale kan je dat... Ik ga deze proberen kijken. 21N Ivory. Of zal ik 17C porselein doen? Oh, dat was die andere. Die warme kleur. Oh, dat zou misschien ook nog wel kunnen. Het is wel zonde dat je veel kleuren krijgt. Dit is 21W Natural Ivory. Adhering Cushion Foundation keeps makeup from for long hours with lightweight powder and skincare substance. At the step of foundation... Thinly and apply an appropriate amount on the face. Please read and understand the instructions and precautions before use. Okay. Not for sale zijn deze dingen. Ik dacht, ik ga, want ik zie ze altijd met zo'n pet dat doen. Dus ik dacht, dit zijn die Hennis en Maurits petjes. Ik ga dat proberen met zo'n pet. Deze voelt heel zacht. Even kijken wat dit is. Je schijnt er ook echt niet veel van nodig te hebben. Oh, in mijn enthousiasme knijp ik hem helemaal leeg. Nou, ja, deze kleur is echt donker. Oké, nou, gelukkig hebben we proefjes. Deze kleur, dit is echt, dit wordt hem niet. Ik pak nog even. Nou, hier gebruik ik dus make-up wipes voor. Nee. Nee. Nope.
Het zit nu echt overal. Er is een hele grote haar hier aan mijn doekje. Nou, zo. Jeetje, wat een gedoe. Ik vind het wel heel fijn dat je die proefjes kan kopen. Dan kan je toch het product proberen. Ik ga nu voor de 21N Ivory. Hallo? Ik weet het niet. Ik vind de kleuren een beetje raar. Moet ik eerlijk toegeven. Even op het envelopje leggen. Ik ga weer even met die pet van Hennes proberen. Ja, deze kleur is wel echt veel beter. Ik moet zeggen dat die hennispet het best lekker aanbrengt. Hij is heel zacht. Maar goed, het gaat niet om de hennispet, het gaat om de foundation. Even goed in die hoeken. Ik heb het idee dat ik echt verder niks nodig heb. Het ziet er op beeld witter uit dan ik ben. Oké, kan ik het heel klein beetje bouwen? Hier op mijn rode plek. Dat kan. Een heel klein beetje als concealer. Oké. Ik heb verder geen product meer opgepakt. Ik ga gewoon over wat plekken heen waarvan ik denk, daar moet het iets, zeg maar, smoother aangebracht worden. Het puffje is goedgekeurd. Dit heb ik over van het proefje. Je kan met zo'n zakje dus echt meerdere keren doen. Um.
Ja, die andere kleuren gaan in mijn weggeeftas. Dat, ja. Het is hartstikke zonde dat je zoveel kleuren krijgt. Het idee is heel goed, maar... Oh, zo. Die gaan in mijn weggeeftas. Ja. Het voelt een beetje sticky, vind ik. Alsof je... Ik ga dit ding ook proberen met andere foundations, joh. Wat een geweldig is dit. Het is wel zacht. Maar niet, het is niet zo vloers. Ik weet niet wat voor spul het is. Het is, ja, ik vind het een heel fijn ding. Oké. Het is een semi-matte finish. Nee, hij is echt mat. Hij is echt mat. Maar niet droog mat. Het is zeg maar soft mat, noemen ze dat. Maar hij droogt nog niet op, zeg maar. Dus daar moet ik even op letten, want ik hou van een droog gezicht. In ieder geval, zeg maar, droog voor het aanraken. Hè? Dus niet dit. Zie je het? Dit vind ik vervelend. Ik zit veel zo. En dit vind ik vervelend. Ik vind de dekking... Kijk, je ziet hier nog wel roodheden doorheen. Hè? Maar dit zijn wel extreme roodheden die ik hier heb. Hier zie je het bijna niet. Hij blurt niet echt. Heel erg. Vind ik. Het is niet dat mijn textuur hier geblurd is. Ik denk dat hij een goede medium coverage heeft. Ja. En je zou hem op kunnen bouwen, hè? Maar dat is natuurlijk niet de bedoeling, want... Ja, wat een mooie foundation is dit, zeg. Het ziet er heel goed uit. De kleur is perfect, 21N. En dit ziet er heel, heel goed uit. En misschien nog even hier bij die rimpels een beetje petten. Oké. De Teer Mask Fit Red Cushion Foundation. Uit de naam. Ik denk dat ik hem ga kopen. Misschien als ik een mini kan kopen, dat ik een mini zou kopen. Maar ik denk wel dat ik hem ga halen. Dit is wel heel mooi hoor. Je ziet een kleine glans hier, zie je dat? Als je beweegt. Je huid is niet helemaal mat. Weet je, ik heb al een droge huid, dus ik zoek de finish die ik eigenlijk het meest fijn vind is natural matte of een natural finish. Dus het hoeft niet dewy te zijn, maar het moet ook niet mat zijn, want ik heb al een droge huid en dan ziet het er gauw uit als een Sahara, maar dit ziet er echt gewoon heel mooi natuurlijk uit. Ja. Nou, zo'n proefsetje is dus bij de Boozy Shop verkrijgbaar. Ik ga de rest van make-up opmaken, want wij gaan naar de bioscoop. En dan zie ik jullie graag bij de volgende keer. Dankjewel voor het kijken. Doe een duimpje omhoog. Ken je de foundation? Heb je hem al getest? Gebruik je hem? Wat vind je ervan? Wat vind je van dit resultaat? Ben benieuwd naar jouw mening. Laat het weten beneden. En dan zie ik je graag de volgende keer. Dankjewel voor het kijken. Doei!